Goedemorgen. Ik weet niet, doet hij het? Ja, hij doet het. Goedemorgen. In het zonovergoten Vorden. We zijn hier gestart met de stamboekkeuring. Ik sta hier te keuren met Annemiek Elzega en met Ulrike Bijsner. En mijn naam is Piet Bergsma. We beginnen met de hengstwullers. Ik heb hier nummer 1 voor me staan. Nummer 1 kon iets edeler in zijn hoofd zijn. Heeft een lange hals die goed geplaatst is. In de bovenlijn, vooral de kruislendenpartij, zou ietsje sterker mogen zijn. Ietsje hellend in het kruis, zou ook wat meer lengte in het kruis mogen hebben. Paard wat in het beenwerk is hij nogal wat koehakkig en voor een beetje Frans. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf dan maakt hij mooi, zet hij de hals er goed op. Zou je het achterbeen misschien iets meer onder het lichaam mogen plaatsen, maar al met al een tweede premie voor vandaag.
Nummer 2 is een veulen met een edelhoofdje. Heeft ook een verticale hals, zou iets meer neklengte mogen hebben. In de rug mag het veulentje wel wat sterker zijn. Vooral de lendenpartij zou iets meer aangesloten mogen zijn. Het beenwerk is wel van goede kwaliteit, is wat koelhakkig. De stap is voldoende ruim, ook voldoende taktmatig. In draf dan maakt hij zich mooi, maakt hij veel houding. Heeft hij ook een goed achterbeengebruik. We zouden het voorbeeld iets meer mogen uitleggen. Veulen krijgt ook vandaag een tweede premie.
Nummer 6. Vullen wat iets edel in zijn hoofd zou mogen zijn. Heeft een lange verticale hals. Schouder is ietsje steil. In de bovenlijn is hij voldoende sterk. Ook het aansluitingen zijn sterk. Het kruis is wat hellend. Ook zou iets meer lengte mogen hebben. Vullen is een beetje recht in het achterbeen. De stap is iets beperkt, maar wel taktmatig. In draf dan maakt hij mooi, maakt hij veel houding. Heeft hij ook voldoende achterbeengebruik, maar zou meer te dragen mogen komen en ook het voorbeen iets meer mogen uitleggen. Vullen krijgt vandaag ook een tweede premie.
Nummer 5, vullen met een edelhoofdje. Ietsje zwaar in de hals, ietsje lichte onderhals daarin. Goede schouderligging. In de rug zouden we het vullen graag wat sterker willen zien. Kruis is wat kort en wat rond. Het beenwerk is vooral een beetje Frans aan het voorbeen. De stap is ruim en goed door zijn lijf gestapt. In draf heeft hij een goed achterbeen gebruikt. Het voorbeen is hij wat hectisch in. Vullen krijgt een tweede premie.
Nummer 4. Een veulen wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is lang en goed gevormd. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn zou je een drugje misschien ietsje sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Paard is licht sabelbenig, vullentje. De stap is voldoende ruim, ook goed door zijn lichaam omgestapt. In draf maakt hij hem heel mooi, zet hij de hals er goed op. Drukt hij het rugje wel een beetje weg, maar de benen worden goed onder het lichaam geplaatst. Vanwege ook een goede draf krijgt hij vandaag een eerste premie.
Vullentje nummer 3. Een vullen met een edelhoofdje. Heeft ook een lange hals die goed geplaatst is. Zou iets meer neklengte mogen hebben. In de bovenlijn is het vullen sterk. Het kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Dat zie je ook in de bewegingen wat terug. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Is wat rond in de kogels, maar dat is verder geen belemmering. In stap dan is hij taktmatig. Zou je iets meer ruimte mogen maken. In draf dan maakt hij veel front. Goed voorbeengebruik. Het achterbeen zou meer onder moeten worden geplaatst. Is ook wat hoog in het ritme. Vullen krijgt vandaag een tweede premie.
Veulen nummer 8 is een veulen met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een voldoende lange hals die goed geplaatst is. Goede schouderligging, een sterke bovenlijn, een gewenste kruisligging. Het beenwerk is van goede kwaliteit. De stap zou wat ruimer mogen zijn. Ook neigt hij soms naar wat overkoot. In draf dan heeft hij een goed voorbeengebruik. Zou hij wat meer front mogen maken. En ook iets meer ruggebruik mogen hebben. En het achterbeen iets meer onder mogen worden geplaatst. Veulen krijgt vandaag een tweede premie.
Veulentje nummer 7 is een veulen wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange hals, goed geplaatst. De moeder heeft ook heel goed voor het veulen gezorgd. De bouw, het veulen is sterk in de bovenlijn. Ook goede kruisligging erin. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap dan zou hij zijn voorbeen wat verder weg mogen zetten. En in draf dan maakt hij zichzelf wel mooi. Zet hij het fronten wel goed op. Het achterbeen zou iets meer onder mogen worden geplaatst. Krijgt een tweede premie vandaag.
Vullentje nummer 11, een vullen wat voldoende edel in zijn hoofd is. Zou iets meer halslengte mogen hebben. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn zou je wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Vullentje heeft wat een kort voorbeentje. Heeft wel goede kwaliteit benen. In stap dan zou je wat taktmatiger in het voorbeen mogen zijn. En in draf dan blijft hij wat op de voorhand. Zou je iets meer tot dragen mogen komen. Vullentje krijgt vandaag een derde premie.
Veulen nummer 10. Dat is een veulen met een sprekend hoofd. Heeft ook een voldoende lange hals. Is ietsje zwaar in die hoofd-halsverbinding. Heeft een goede schouderligging. In de bovenlijn is de veulen sterk. Heeft ook een lang kruis wat ietsje afvallend is. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Veulen wat heel gemakkelijk stapt, ruim stapt, ook goed door zijn lijf stapt. In draf dan maakt hij wel veel front. Heeft ook goed ruggebruik, maar het achterbeen zou iets meer onder mogen worden geplaatst. Maar vanwege een goede bouw en een goede stap krijgt hij vandaag een eerste premie.
Veulen nummer 9, tevens onze laatste voor vandaag. Een veulen met een voldoende edelhoofd, heeft een voldoende lange hals, die ook verticaal geplaatst is. De schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is de veulen sterk, misschien ietsje strak op de lendenpartij. De kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Veulen is wat stijl gecoat aan het beenwerk. Dat zie je in de stap ook een beetje terug. Dan zou hij wat meer souplesse in zijn lijf mogen hebben. Maar daarentegen maakt hij hem in draf heel mooi en lichtvoetig. Ook voldoende ruimte daarin. Heel makkelijk door de wendingen, kan goed schakelen. Vanwege een goede draf krijgt hij vandaag ook een tweede premie.
Uitslag van rubriek 5. Ik begin met nummer 12. Nummer 12 is een paard wat voldoende edel is in hoofd dus. Zou iets meer neklengte mogen hebben. De hals is lang, ietsje horizontaal. Schouder is ietsje aan de steile kant. De rug is sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Beenwerk is van voldoende kwaliteit, is ook voldoende hard en droog. In stap is hij ruim en goed taktmatig door zijn lichaam gestapt. In draf daarentegen zou je meer opwaarts moeten draven en ook meer het achterbeen eronder moeten zetten. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 13 is een paard wat goed in het rastype staat, heeft een edelhoofd, heeft een verticale hals, een lang schouder, ietsje stijl in dat schouder, heeft een sterke bovenlijn. Het kruis is lang, maar erg hellend. Het achterbeen is wat sabelbenig gesteld. Een paard wat in stap voldoende ruim is, ook goed door zijn lijf gestapt. In draf, dan maakt hij zich mooi, heel veel front erin. Goed voor mijn gebruik, lichtvoetig. Paard wordt vandaag opgenomen in een stamboek Ster met een tweede premie.
Dan volgt hier de uitslag van rubriek 6a. Ik begin met nummer 16. Paard wat meer in het rasttype zou kunnen staan. Zou wat edeler in zijn hoofd mogen zijn. De hals is voldoende voor de lengte, maar heeft wat onderhals. Is wat stijl in het schouder. In de bovenlijn is hij wat armbespierd en wat strak. Kruis is voldoende van lengte en ook goed van ligging. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap dan heeft hij af en toe wat moeite met de takt. In draf dan is hij voldoende opwaarts. Heeft hij ook goed achterbeengebruik. Vandaar dat hij ook vandaag een derde premie krijgt. Dan heb ik nummer 19, een paard wat goed in het rastype staat, een edelhoofd, ook een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is, schuin schouder. In de bovenlijn zou hij misschien ietsje sterker mogen zijn, kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Beenwerk is van voldoende kwaliteit, paard wat moeite met de stap heeft daar ook wat taktfouten in. In draf dan zou hij wat opwaartser mogen zijn en ook het achterbeen iets meer onder het lichaam mogen plaatsen. Dit paard wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan nummer 17, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, heeft veel behang. De hals is voldoende van lengte, maar wat zwaar, komt wat diep uit de borst, ook daar een lichte onderhals in. Schouder is wat stijl, in de bovenlijn zou je wat sterker mogen zijn. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is ruim, soms dan tikt hij hem zelf in de ijzers aan. In draf dan blijft hij op de voorhand, zou hij meer te dragen mogen komen. Ook dit paard vandaag stamboek met een derde premie. Dan nummer 15, ook een paard wat goed in het rastype staat, edelhoofd, voldoende lange hals, een schouderligging die gewenst is. In de bovenlijn voldoende sterk. Kruis is wat hellend, zou ook wat meer lengte mogen hebben. Het beenwerk is van goede kwaliteit, maar een paard wat heel goed en ruim door zijn lijf stapt. In draf zou je wat opwaartser mogen zijn, ook wat meer te dragen mogen komen. Maar vanwege een hele goede stap wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan nummer 14, een paard wat misschien iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, maar heeft wel een lange verticale hals, goede schouderligging. In de bovenlijn voldoende sterk. Kruis is iets kort, maar wel voldoende van ligging. Het beenwerk zou in de voorbeenstand wat correcter mogen zijn, is nog wat toontredend. In stap is hij ruim, goed door zijn lijf gestapt. In draf dan heeft hij heel veel lichaamsgebruik, heeft hij een goed voorbeengebruik en het achterbeen komt wat goed ondergeplaatst. Ook dit paard vandaag stamboek Ster met een tweede premie.
Volgt hier de uitslag van nummer 24. Een paard met een edelhoofd. Heeft ook een verticale hals die goed geplaatst is. Paard wat goed in het rastype staat. Schouder is schuin. Maar in de rug voor een 3-jarig paard zou je veel sterker moeten zijn. Ook de aansluiting kruis-lendenpartij zou ietsje sterker kunnen zijn. Het kruis is wel voldoende van lengte, maar nogal wat hellend. Het beenwerk is hard en droog, goed van kwaliteit. De stap zou je wat ruimer mogen stappen en ook wat meer lichaamsgebruik daarin. In draf dan heeft hij wel een goed voorbeengebruik, maar het achterbeen zou meer onder worden geplaatst en ook meer ruggebruik daarin. Paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Volgt hier de uitslag van, van rubriek 6b. Ik begin met nummer 21. Een paard dat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een voldoende lange hals die verticaal geplaatst is. Schouder is wat steil. In de bovenlijn zou het paard wat sterker mogen zijn. Vooral kruislendenpartij. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. De stap is ruim, maar zou iets ruimer mogen zijn. Is wel actief in goed lichaamsgebruik daarin. In draf, dan blijft hij wat neerwaarts. Zou hij wat meer te dragen mogen komen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 23 is een paard met een edelhoofd. Een paard dat goed in het rastype staat. Een lange hals die goed geplaatst is. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is het paard voldoende sterk. Kruis is voldoende van lengte, maar ietsje hellend. Het paard is iets stijl gecoat. De stap zou wat ruimer en wat actiever en wat meer spronggebruik kunnen hebben in draf, dan blijft hij wat op de voorhand. Zou hij ook iets meer te dragen mogen komen. Ook dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nummer 22 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Hij heeft ook een voldoende lange hals die wat horizontaal is. Goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis is voldoende. Het schijnt dat ik te veel heb gepraat, de batterijen zijn al op, maar nieuwe voorradig, dus we kunnen weer verder. Ik was al begonnen met hoofd, dat zou wat edeler mogen zijn. Hals is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Schouder is ietsje stijl. Bovenlijn is sterk. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat beschikt over goed, hard en droog beenwerk. In de stap is hij ruim en makkelijk taktmatig en goed taktmatig. Een hele goede stap. In draf dan is hij lichtvoetig, heeft hij een goed achterbeengebruik. Vanwege de goede beweging wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie.
geen cadeautjes.
Volgt hier de uitslag van rubriek 7. We hebben nummer 25. Paard wat goed in het resttype staat. Verticale hals, lange verticale hals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is het paard sterk. Goede aansluitingen. Het kruis is voldoende van lengte, ook goed van ligging. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Paard wat moeite had met de stap, zou daar wat takmatiger zo nu en dan in kunnen zijn. Maar in draf dan had hij een heel goed achterbeengebruik. En die draf scheurt hem er dan ook doorheen. Paard wordt vandaag opgenomen en was al opgenomen, wordt vandaag ster met een tweede premie. Ja, dan is de uitslag van nummer 26 ook bekend. Paard wat goed in het rastype staat, een edelhoofd. Heeft een hals die wat meer lengte zou kunnen hebben. Komt ook wat diep uit de borst. In de bovenlijn zou je het paardje ook wel sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte, maar is ietsje hellend. Paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben. Het beenwerk is wel van goede kwaliteit. We hebben de cijfers die van de IBOP staan, hebben we overgenomen. Vandaar dat het paard ook vandaag ster wordt met een tweede premie.
Uitslag van nummer 27. Tevens onze laatste paard voor vandaag. Nou, de organisatie was prima voor elkaar. Paarden kwamen snel in de baan. We hebben vlot gekeurd, dacht ik. De kwaliteit was goed. En dan hebben we nu het slotstuk nummer 27. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft een lange verticale hals. Schouder ligt er goed in. In de bovenlijn is hij sterk. Op de lendenpartij misschien ietsje gedreven, maar wel sterk. Het kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard is licht sabelbenig en zou iets harder in het beenwerk kunnen zijn. In de stap had hij wat moeite met de takt en ook de ruimte. Maar in draf maakt hij het goed. Dan heeft hij veel zweefmoment, heeft veel balans. Goed achterbeengebruik, het voorbeen legt hij goed uit. Vanwege goede rastype en een hele goede draf wordt het paard vandaag Veulenboek Ster. Nou, met het laatste paard in de baan, met een goede afsluiting, wil ik de juryleden heel erg bedanken voor hun komst hier naar Vorden. En voor deze fijne keuring. Ook de cameraman voor de livestream, dankjewel. Vrijwilligers natuurlijk hartstikke bedankt voor jullie hulp weer. Dat we deze dag weer tot een goed eind hebben kunnen brengen. Iedereen een veilige reis naar huis. En hopelijk tot volgend jaar.